Allee, schatje. Maakt een goeie dag van, hè? Ik ga hem missen vandaag. Zeg, doe nou niet sentimenteel, hè? Allee, kom hier. Geef me nog een bijs. Allee, ik zet hem weg. Allee, bye. Tot ziens. Maria, de Willy is aanwezig, hè? Twee klontjes, geen melk. Bij vandaag. Heartbreak Incorporated, goedemorgen. Goedemorgen meneer, ik ben hier toch bij de relatiedienst. Ja, zeker mevrouw, wij staan volledig ter uw beschikking. Zeg Maarten, denk jij nu echt dat die gedichtjes van u mij interesseren? Als ik u bekom, daar Maarten, Cindy. Ja, dus mevrouw, u had het graag gedaan gemaakt met uw verloofde. Dat klopt. Ik wil dat zo snel mogelijk afhandelen. Die smeerlap verdient niet beter. Goed, mevrouw. Dan zal ik samen met u even de opties overlopen. Waar liggen mijn formulieren? Een ogenblikje, mevrouw. Achter u, Maarten. Dank u. Goed, mevrouw. Waar waren we nu weer gebleven? Zeg, trouwens. Heb je het al gehoord van Nathalie en de Brian vorige week? Ja, die zitten de hele tijd te zeggen van ja, ik ga naar de fitness elke dag, terwijl ze gewoon op een ender zitten krapen. Ik vind dat niet normaal, zo. En dan nog met een Thomas, kunnen wij je voorstellen? U wil dus dat we hem anoniem opbellen? Ja, natuurlijk kan dat. Ja. Zeker, mevrouw. Ja, dat dacht ik ook. Natuurlijk, mevrouw. Want u weet, wij zeggen wat u niet over het hart krijgt, nietwaar? Ja, natuurlijk, die anonieme telefoon is in orde en dan kunnen wij dat rustig aanpakken, casual, neutraal, kwaad, verdrietig of blij. U bent kwaad, ja, dat heb ik reeds gemerkt. Goed zo, mevrouw, dat komt deze week nog in orde. Een prettige dag nog, hoor, en bedankt. Jij betekent voor mij wat de zon betekent voor de bloemen. Wat de bloemen betekenen voor de bijen en wat de bijen... Zeg, zevraar, uit uw mond gewoon eens... Tijd voor een tasje koffers, hè? Serieus? Daar heb ik nog niks van gehoord. Zeg, maar ik heb gisteren pas een bizar telefoontje gekregen. Zwijg. Ik heb er al zo vaak rare dingen meegemaakt. Ah, wel, soms vraag ik me echt af hoe dat ik hier terecht ben gekomen. Ik vind echt wel dat wij geen propere job hebben. Een job is een job, hè? Ja, dat is waar. Zeg, wat kan de Willy hier doen? Moet hij niet zijn kaletje staan af te stoffen of zo? Zwart. Mooi schat. Dus er heb je door met jou vandaag, hè? Ja, we zijn wat vroeger gestopt vandaag. Oh, nee. Jij hebt onze koren toch naar de voetbal gedaan? Ja, ja, voordat ik naar de yoga ging. Oeh, ze zijn wat jong er langs getweetjes, zeg. Kom op. We gaan weer schoon gaan profiteren, hè? Goedemorgen, Willy. Nou ja, hier een tijd vandaag, hè? Amai, Willy, zo laat. Ik weet het, Cindy, ik weet het, masker. Heartbreak Incorporated, goedemorgen. Hey lieverd, ben ik. Oh, Sonja. Zeg, ik ga dit weekend op Verwin Weekend naar
onze Karel kunnen passen? Ja, kijk, ik wil op die kleine passen, maar wij waren afgesproken om samen gezellig te gaan eten. Ik heb godverdorie in de koperen pan al gereserveerd. Ja, ik weet dat het plots is, maar ik zal dat etentje wel uitstellen tot volgende week. Allee, wat dan niet anders kan. Oh, merci, schat. Tot straks. Allee, baaikjes, tot straks. Heartbreak Inc. Goedemorgen. Meneer, voor de laatste keer, stop met bellen. Uw privéleven interesseert me niet. Heartbreak Incorporated. Goedemorgen. Ik heb niet veel tijd. Ik wou je laten weten dat ik online een formulier heb ingevuld. En onder welke naam, meneer? Verschoten, zonder de N achteraan. Een ogenblikje, ik zoek het even op. Inderdaad. En u wenst het uit te maken met uw minares. Ik zie trouwens dat u gegevens volledig online hebt ingevuld. Dat is fantastisch. In orde, meneer. Hebt u graag dit iemand sturen? Nee, bellen is genoeg. Enkel bellen? Oké. Dat is al genoteerd. U bent een gemakkelijke klant. Zo hebben we ze graag. Ik hoop dat we u niet zullen teleurstellen. Hartelijk bedankt, meneer. Tot ziens. Hallo? Hallo? Zeg, tijgerken als schaatsen, het is in orde voor dit weekend. We kunnen samen naar de zee. Goedemorgen. Ja, ik zou het graag gedaan maken met mijn vrouw. Willy, zit jij dat? All this feels strange and untrue, and I won't waste a minute without you. Slices and cuts. I want so much to open your eyes, 'cause I need you to look, and I won't waste a minute without you.